Dominee Orlando Bottomblij uit Drachten is u het ridder in de orde van Oranje Nassau worden. Mag ik zeggen dat het zijn koninklijke hoogheid, de koning, behaagd heeft u, meneer Bottomblij, te benoemen tot ridder in de orde van Oranje Nassau. Onder leiding van Bottomblij is de Betteltjerke van de Vrije Baptisten u drooit daar een grote gemeente, maar ze wat 3000 leden. Daarnaast heeft Bottomblij hem inzetten voor de geerwerking van baptistengemeenten in ons land en is hij adviseur van de ChristenUnie. Kwartlien is er in zijn Bettelland, Suriname, begon met de bouw van 400 woningen van mensen met snelle beurs. Ik vind het een geweldige bevestiging in de eerste plaats van wat ik vanuit een stukje passie en gedrevenheid mag doen. Maar natuurlijk ook een stukje bemoediging en bevestiging van wat ik mag doen. En dat op die manier het gezien wordt. Nee, dat vind ik een beetje een eer. Ja.